Asjes is grutsk op zijn auto en zijn stad en maakt daarom geregeld een tochtje terug Ljouwert. Ook op 15 oktober verleden hier stuurde hij zijn kever richting het Schavennek, hapte in een apel en smiert het klokhuis uit de auto op stritten. Maar helemaal zonder erg, hè. En dan ben ik bij de Oldenhoven in politieauto. Stop. Ik denk, wat hebben we er nou nog aan? Ik denk, dat even met die oren wijn of zo. Toen zei die agent tegen mij, weet u wel wat u gedaan heeft? Ik zei, geen idee. Hij zegt van, u heeft wat uit uw auto gegooid. Ik zei, wat dan? Ik zei, een appel, zei hij. Een boete van €180. Dat pikte Asjes net. En omdat de Ljouwerter net betellen, sleept het Openbaar Ministerie hem Joert voor de rechter. Als ik met mensen over deze zaak praat, dan zeggen ze tegen mij, waar ben we eigenlijk maar bezig in Nederland? Ja, dat krijg ik zelf ook wat te jaren. En dat is ook de eerste reactie natuurlijk. Maar als ze dan verder maar praat en dan neemt ze het voorbeeld van dat iedereen nou, als het niet strafbaar meer zou wezen, riedend en fietsend uit de auto en van de fiets, alle hun ieders waren wat ze niet meer les op dat moment, appels, de Snickers, ballen, neem maar op. Als ze dat samen vet gooien, dan zou iedereen, ja maar dat kent dan niet. Nou, en daar gaat het eigenlijk om. Toch vindt ik het OM de boete te heeg en is €50 genoeg. Uiteindelijk kwam de rechter met haar vonnis, werd ze duidelijk in makkerd dat Asjes gedrag net te tolereren is. Ja, er wordt toch wel iets op straat gegooid. Als we het allemaal zouden doen, meneer Asjes, dat weet u ook best, als we het allemaal zouden doen, dan wordt het een grote bende in Nederland. En ik vind dat daar best iets tegenover mag staan. Ik haak aan bij het bedrag waar de officier van justitie van is uitgegaan, €50, maar dan niet onvoorwaardelijk, geheel voorwaardelijk met een proeftijd van 2 jaar. Oftewel, Asjes hoeft geen boete te betalen als hij de komende jaren oors met zijn etensresten omgeeft. Het gaat in feite nergens over. Ik bedoel, maar als je shit, dan leidt er ook kou om. Dus ja, iedereen doet wel eens dingen die je eigenlijk net kennen. Maar met mij al in. Maar ja, als je hier del rennen, dan kunnen ze heel veel pakken voor dit zo'n ding. Maar dat kan gewoon niet. En ik bedoel, dat is het worst het van. Dat zijn ergere dingen. Daar gaat het mij om.